Ja, ik weet in één keer het hele verhaal. Hè. Ja. 346 151 heb ik daar gekoppeld. Ga ik nog even kijken. Bewusteloos. Vrachtwagenchauffeur onwel. Krijgt de deur aan de ene kant niet open. Melden staat erg onveilig. Dit klinkt al serieus. Nou hé. Jammer hè? Ja, ik ben te plaatsen. Meneer lag te slapen, dus hij wordt los. Oh, heerlijk. 51 meegeluisterd? Ja, wel te rusten. Ja, mogen we de post gaan halen, denk je? We gaan naar Postzeist. Oké. Dank je. Lig je lekker een tukje te doen? Bijzonder. Nou, dan had ik wel willen zien hoe dat er dan uitziet. Nee, ik Dat kan mensen zich nog kijken. zo'n zorgen maken. En, hè? Nou, kan het veranderen? Beide kassen van de Lidl. Niet aanspreekbaar. Ademt wel. Oh, Oh, 104 staan we nu. onwel horen van krijgen. En waarom gaat die deur niet aan? Zo. Dus hij zei Ja. Hoe staat er ze? niet tot